Vandaag ga ik weer een dagje meedraaien met brugklas en dan ga ik gewoon weer Jesse spelen. Nou, jongens, daar heb je ze weer. Ken je Nola? Ja, dat is je vriendin. Ja? Moet je niet even met haar gaan praten? God! Nee, ik kan echt niet. Dames en heren, jongens, meisjes, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. En het is vandaag vroeg, het is 7 uur. En ik ben nu onderweg naar iets hartstikke leuks. Ik ga het zo vertellen, maar eerst wil ik eventjes zeggen. Het spijt me, jongens, het spijt me. Ik heb al meer dan 15 dagen niet geüpload. Dat is bijna een halve maand. En ik moet jullie eerlijk zeggen, het komt door corona. Ik heb corona gehad een tijdje geleden samen met Gio, zoals jullie weten. Daarna ben ik echt heel erg lang ben ik gewoon vermoeid geweest. Ik had gewoon echt geen puffje om een video te gaan maken of echt leuke dingen te gaan doen. Dus ik had ook niet echt veel om te filmen, zeg maar. Maar vandaag heb ik zeker wat om te filmen, want vandaag ben ik weer eens Jesse Maassen. En voor de mensen die niet weten wie Jesse Maassen is, Jesse van Brugklas. Ja, jongens en meisjes, dames en heren. Vandaag ga ik weer een dagje meedraaien met Brugklas en dan ga ik gewoon weer Jesse spelen. Na 2 jaar eindelijk weer meedoen aan Brugklas en ik heb een hele leuke lange dag. Ik heb mijn scripts allemaal al gelezen en er gaan allemaal gekke dingen gebeuren met politie. Er is een heel feest en zoals altijd, Jesse is altijd verliefd op iemand of iemand is verliefd op Jesse. Dus het wordt echt een hele gekke leuke dag. Op het moment spelen er geen mensen meer in waarmee ik ook nog heb gespeeld in Brugklas. Want eerst, ik heb nog met Daan gespeeld, met Sefchan, met Claire, maar iedereen is er nu uit. Eigenlijk ken ik niemand meer die er nu in speelt. Dus hartstikke leuk. Ik ga ze straks allemaal weer ontmoeten. De nieuwe garde, de nieuwe brugklassers. Dus ja, ik ben benieuwd. Jongens, moet je eens even kijken. We zijn er weer. Brugklas. Moet je eens even kijken. Dit is lang geleden, zeg. Vroeger liep ik er heel vaak. Ook bij brugklas gaat het hartstikke veilig. Want ik ga even lekker staafje in mijn neus stoppen. Als het goed is, heb ik het niet. Want ik heb het natuurlijk al gehad. Maar het kan dan ook juist zijn dat ik het weer wel heb. Maar we gaan het gewoon lekker proberen. Oké, daar gaan we. Hatsflats. Ah, dit blijft zo vervelend. Jongens, goed nieuws. Ik ben negatief. Het is zo apart om gewoon weer een keer terug te zijn hier op het Kwak College. Zoveel leuke dingen meegemaakt hier, maar het is echt, ik heb ook echt zin om straks weer naar binnen te gaan en die trappen op te gaan. En ik ga jullie ook gewoon lekker meenemen. Ik ga proberen zoveel mogelijk te filmen, maar zoals jullie weten ben ik ook gewoon aan het opnemen. Dus ik kan natuurlijk niet alles filmen, maar ik ga proberen zoveel mogelijk te filmen en jullie mee te nemen vandaag. Mevrouw de Jong, heeft u nieuwe kleding gekregen in al deze jaren? Niks veranderd. Wat gezellig. Waar is Nick Roos, jongens? Ja, we moeten daar zitten. Nick Roos hoort eigenlijk daar te zitten. Het blijft ook echt een legendarische plek. Hier zaten we echt altijd. Ik weet ook eigenlijk niet. Volgens mij zitten we nu in het achterste gebouw daar. En waarschijnlijk vanwege corona. Omdat daar staan ook alle ramen en deuren open. Want ja, hè, corona bestaat nog steeds. En ook met opnemen moet je daar altijd rekening mee houden. Maar dames en heren, jongens en meisjes. De eerste scène staat er gewoon alweer op. Wat gaat het snel? Ik ben benieuwd naar jullie mening. Ik zat er laatst over na te denken om misschien mijn wrap te gaan af te halen. Want hieronder zit deze kleur. Even kijken. Hier, dit. Anthraciet. En ik vind het eigenlijk best wel heel erg mooi. Mijn velgen die worden nu gerepareerd, want ik had heel veel velgschade. Maar die zijn normaal gesproken zwart. Alleen, ik heb jullie hulp nodig, want ik weet het zelf ook even echt niet meer. Deze kleur laten of eraf halen. Laat me even weten. Ik heb trouwens even mijn feestoutfit gepakt. Een roze kobertje met een zwarte broek en een zwart t-shirt. Want we hebben straks een feest voor de bovenbouw. Want ik zit nu in de derde klas. Moet je nagaan, Jesse Maassen zit alweer in de derde. En een brugger die gaat straks erin sneaken om met mij te chillen. Ja, hey, met die coole derde klasser. Nou, jongens, daar heb je ze weer. Weer, ik zei net ook al dat jij mij bij GTST ook al hebt opgepakt. Ja. Ja. Vragen erom, hè? Ja, jongens, misschien is het typecasting. Hè? Ja, jongens, wij zijn zojuist opgepakt. Helaas. Alweer. Nou, het moet niet gekker worden. Het moet niet gekker worden. Het moet niet gekker worden. En dan heb je er. Another one! Another one! Wat leuk dat jullie er zijn. Jullie komen ook lekker twerken en zo op het feest, toch? Wij gaan zeker twerken. Blijf, ja. Ja, ik. Oh nee, ik niet. Jawel, ook. Ga je leren? Ik ga met een eerste klasse flirten. Oh. Wow. Maar je bent zelf, wat zou jij zeggen? Ik ben een derde klasse. Ja, ik ben een vierde klasse. Ik ben van school. Ja, huh?
Huh? Wat is inderdaad? Hè? Jij bent van school. Hè? Ja. Jij bent van school gestuurd, inderdaad. Maar ik ben er gewoon weer. Nou, precies. Nu klopt het niet meer. Bo heeft gewoon gefixt bij de moeder dat ze weer terug moet komen. Ja. Hé, hey, mag mijn vriendin mee om even te twerken op het feest? Let's go! Jongens, wat een lekker weer. We gaan! Let's go! Ik zei vanochtend in de auto dat ik een tijdje niet had geüpload. En ik voelde me daar zelf echt best wel schuldig over. Omdat ik, ik vind het heel erg leuk om YouTube-video's te maken en om te vloggen. Maar ik heb de laatste tijd gewoon heel weinig energie door corona. Na corona heb ik echt gewoon nog steeds heel veel last gehad van vermoeidheidsklachten. Helaas. Maar goed, ik heb dus elke keer als ik dus iets aan het doen ben of ik heb iets gedaan en ik zie bijvoorbeeld zo'n heerlijke bank hier. Dan denk ik gelijk van, oh, ik ga er even lekker op liggen en ik zou zo in slaap kunnen vallen. Maar goed, we moeten nog tot 4:30. Maar het is hartstikke leuk. We gaan straks nog een ander deel filmen van het schoolfeest. Dat we echt op het feest zijn. Want nu net hadden we gedraaid dat we zeg maar werden meegenomen door de politie. Maar straks komt het echte feest. Ja. Leuk jongens. Ja. Let's go. Daar gaan we. Nee, ik moet wel eerlijk zeggen, het ziet er leuk uit. Content. Heeft er ooit zo leuk uitgezien in deze zaal? We hebben hier vaak een feestje gehad. Ja, maar niet. Ja, het feestje. Weet je dat ook lijp was? Die begrafenis van Ramses hier. Was ook, dat was echt lijp shit. Ja. Wow. Jij moest er echt hard janken ook, toch? Jij moest echt janken. Ja, ik moest echt janken door alle emoties, maar ik mocht niet janken. Waarom mocht je niet janken? Ik moest eerst boos zijn. En daarna ging je daarna janken? Ja. Ah, precies. Dus ik ging tussen de scènes door janken. Ah, oké. Te janken in de scènes. Ja, precies. Ja. Goed. Wil jij nog wat zeggen? Ik vind het heel leuk om hier te zijn. Wat er nu ook gebeurt, we zijn gewoon op een bovenbouwfeest geweest. Hè? Kan je ook zeggen als je er niet verstaat? Wat? We zijn op een bovenbouwfeest. Maak er maar gebruik van, dat je er hier harde muziek aan staat. Zie alleen Jesse nog nerven. Nee, ik ook niet. Is het de bedoeling dat jullie op dit feest zijn, aangezien jullie brugklassers zijn natuurlijk? Nee. Zie, je wordt al zenuwachtig, je laat zo'n dingetje vallen. Figuratie, kom maar op. Ja, kijk. We zijn ingebroken op dit feest. Dit is dus Liz en Liz en ik gaan zeg maar nu flirten. Hij gaat me net het vragen om met hem wil dansen. Met een brugger, moet je nagaan. Hij is ver gezakt, jongens. Ken jij Nola? Ja, dat is je vriendin. Ja? Moet je niet even met haar gaan praten? Aangezien zeg maar. Ik ben echt opeens. Ik zit nu in de derde, opeens ben ik een player geworden. En echt, je gaat ook helemaal weg zo meteen. Ik word gewoon opgepakt. Ook helemaal. Nog jongens, het gaat niet de goede kant op bij mij. Oh jongens, het begint al lekker druk te worden. Kijk eens even wat een feestje. Lijp feest zonder muziek. Jongens, nu komt de muziek. Wat zo grappig is, je moet zeg maar playback en gewoon dansen zonder muziek, omdat er achteraf wordt de muziek ondergeplakt. Dat ziet er soms heel raar uit. Maar ja, hè, dat zijn maar eenmaal opnames, maar het ziet er wel altijd heel leuk uit. Zo, ik heb eventjes een ander shirt aangetrokken, want dat zwarte shirt was een beetje nat van het zweet. En ik ga mijn pakjes weer meenemen en we gaan lekker de auto in. En dan ga ik richting huis, want ik ga lekker thuis eten bij mijn moeder. En Ruben is thuis, want die heeft een tijdje heel even in het ziekenhuis gelegen. Maar hij is vanavond weer thuis. Dus ik ga lekker naar huis. Ik begon er net ook al over, maar ik ben dus echt aan twijfel om gewoon terug naar mijn originele kleur te gaan. En ik weet eigenlijk niet zo goed waarom eigenlijk, want deze zitten echt pas 3 maanden op. Alleen op een of andere manier wil ik hem gewoon weer helemaal origineel hebben, want ja, ik weet niet. Ik vond die andere kleur ook gewoon heel erg mooi, dat anthraciet. En misschien maakt het hem iets volwassener. Ik ben hem misschien een klein beetje klaar, zeg maar, met een kleurenauto. En ik weet niet waarom ik dit opeens heb, maar ik dacht van ja, stel je voor ik doe inderdaad gewoon weer de originele kleur. Dan wordt het toch een beetje een soort van, misschien wel weer wat stoerder of zo. Dus laat maar weten in de comments, wel of niet doen. Ik zit weer lekker in de auto en ik heb net heerlijk thuis gegeten en mijn moeder had weer lekker gezond gekookt. Want dat is ook eens een keer eventjes nodig. Want ja, bij Gio thuis eten we niet heel erg gezond, moet ik eerlijk zeggen. Maar goed, ik ben nu onderweg naar Amsterdam, want ik ga richting Hambé en volgens mij zijn Alex en Gio daar ook. Dus het wordt hartstikke gezellig. Ik weet eigenlijk niet wat we gaan doen. Maar ja, ik ben nu toch in de buurt. Ik ben nu in Haarlem. En ik ga vanavond 100% weer terug naar Krimpen. Dus eerst eventjes langs Amsterdam. Kijken wat ze daar aan het doen zijn. Let's go! Kom hier binnen. Kijk eens nou zitten is. What? Wat een gezelligheid. Jongens, ik vlog.
Na 19 dagen. Wow. Ja, let's go. Ja, man. Ja, ja. Ja, maar ik ben zieke vlogger ook. Leuk, jongens. Filmpje kijken. Kijk eens wat een kleine schatje dit is. Ik zit hier met twee vloggers. Hé, hey, hoe heet die? Snoef. Oh, ik dacht Snoef. Ja, dat is Snoefie. Oh, cute. Snap je? Nee. God? Nee, ik kan echt niet. Hé, hey, wat heeft God hier nou mee te maken? Ja, laat God eens met rust. Ik kan echt niet. Wat is er nou? Ja, jij bent trist. Even God erbij betrekken. Toe. Olex! Je ziet het. We zijn er weer. We zijn lekker bij Hamdi geweest. Ja, ik heb eventjes deze grote vriend eventjes lekker naar huis gewacht. En Gio reed verkeerd, want Gio kan natuurlijk gewoon niet rijden. Dus als het goed is het Gio, toch? Ja, dat is het. Ja, laten we even boos op hem worden. Kan jij rijden of niet dan? Lukt het? Kan jij rijden? Nou kijk, zeg maar, ik heb ten eerste geen ASO-auto met allemaal pops en banks in een tunnel. Ik heb geen schade van 20.000 euro boven mijn dak, een brandplek en in... Ja, auto is niet 20.000 euro waard. Oh. Kijk. Dat is wel een leuke. Hij was wel leuk. Hey, kniffo's. Kijk hem dan zitten, papa Gio. Broer, ik heb echt een vadergevoel voor deze... Ah! Hij klimt naar boven. Je moet hem alleen niet onderkakken. Nou, slaap lekker. Je slaapt lekker, hè? Oh, pif. Oh, moeten jullie gewoon op de gang zitten? Kom maar, boys. Kom. Kom boys, we gaan lekker chillen op de kamer. Let's go. Ja, Sniesje, kom maar. Ga lekker chillen hier, hè. Dames en heren, jongens en meisjes, ik ga lekker slapen. Ik sta hier nu weer op mijn kamer. Maar ik moest er vanochtend vroeg uit en dan ben ik totaal niet meer gewend. Dus ik ben kapot. Maar goed, ik ga weer lekker uploaden vanaf nu. En ik vond het ook hartstikke leuk. Dus vond je dit nou een leuke video? Laat dan een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan spreek ik jullie later.